Dit is mijn zelfgemaakte 2-in-1 slijpschijfhouder met 3D geprinte veren en klemfunctie, helemaal uit roestvrij staal en deels gevuld met beton, inclusief spanvijs en handige opbergruimte. Ik wilde mijn slijpschijf gebruiken op een veilige en veelzijdige manier. Daarom begon ik in SolidWorks met het tekenen van het frame. Daarna ontwierp ik het scharnier, het slotmechanisme en als laatste een compact pakje. Wanneer het ontwerp klaar was, maakte ik een werktekening en zaagde ik de buizen op maat. Op de freesmachine bepaalde ik mijn nulpunt en boorde ik de gaten. Voor de M8 blindklinkmoeren begon ik klein en boorde daarna tot diameter 11. Met een chamferboor zorgde ik dat de moeren blind in het oppervlak vallen. Aan de onderkant van de buizen tapte ik M5 schroefdraad voor de anti-slip voetjes. Dit is een blindklinkmoer. Hiermee maak je sterke schroefdraad in dunwandige buizen. Omdat een buiswand te dun is voor voldoende gangen schroefdraad, zorgt de blindklinkmoer voor extra grip en een stevige verbinding. Met een pneumatisch apparaat plaats ik de blindklinkmoeren. Het apparaat trekt de moer aan, waardoor de buis vastklemt tussen de kraag en het opgestroopte deel. Zo zit de moer stevig vast in het materiaal. Ook laserde ik mijn logo in de 2 grote buizen. Daarna kon het complete frame volgens de tekening gelast worden. Ook werd er een extra plaatje opgelast voor het scharnier. Dat plaatje zorgt voor meer schroefdraadlengte, waardoor de verbinding extra sterk wordt. Het werkt hetzelfde als een blindklinkmoer, maar nog steviger, wat ik belangrijk vind voor de bevestiging van het scharnier. Na het lassen schuurde ik het volledige frame. Hierdoor zien de lassen er mooier uit en wordt het oppervlak mooi egaal. Het frame woog 1,5 kilo, maar om trillingen te verminderen vulde ik de achterzijde met beton. Met een 3D geprinte trechter en hoezen voor de blindklinkmoeren kon ik het beton makkelijk ingieten. Met een boormachine zorgde ik voor trillingen, zodat er geen luchtbellen achterbleven. Intussen printte ik de carbon fiber onderdelen. Deze zijn sterk en elastisch en voorzien van threaded inserts voor montage. Het scharnier monteerde ik met 2 lagers en een verlengde M5 inbusbout. Hier tapte ik iets meer draad aan met een draadsnijkussen. Ook monteer ik darmklemmen aan de houder. Deze gaan de slijpschijf extra ondersteunen. Daarna werd het geheel vastgezet op het frame. Ik voegde een schuifklem toe, die in 2 standen gebruikt kan worden. Met de geprinte veren keert de slijpschijf altijd terug omhoog. Veilig voor tijdens het slijpen. Maar wanneer er klemplaatjes gemonteerd zijn, staat de slijpschijf vast in schuurpositie. Voor extra veiligheid maakte ik een plexiglazen afschermplaat. Gebogen onder een hoek van 45 graden. Omdat ik de losse onderdelen ergens kwijt wilde, maakte ik een compact pakje. Met magneten blijft dit mooi gesloten. En dit plaatje beschermt tegen stof
van het slijpen en schuren. De eerste test deed ik met de snijdfunctie in combinatie met de spanvijs. Ik probeerde eerst een aluminiumas, en daarna een stalen as. Hierna probeerde ik de schuurfunctie, maar door een klein tekenfoutje kon de schuurschijf niet gemonteerd worden. De snelste en makkelijkste aanpassing was het printen van deze smallere montagering. Hierna paste de schuurschijf gelukkig wel en kon ik ook de schuurfunctie testen. Tijdens de slijptest met staal smolt er een stukje door de bakjeskover. Hiervoor waren extra gelaste plaatjes de oplossing. Eentje onderaan, zodat de slijpschijf er nog in past, en de andere bovenaan, zodat ik ineens een vlak heb om op te steunen tijdens het schuren. Na het lassen heb ik alles opnieuw geschuurd voor een mooi resultaat. Dit is dan het eindresultaat. Een stevige 2-in-1 slijpschijfhouder. Veilig, multifunctioneel en deels gevuld met beton. En met opbergvak en spanvijsintegratie. Alle bestanden kun je gratis downloaden via Makerworld en GrabCAD. Bedankt voor het kijken, like, abonneer en tot de volgende keer.